Op een zaterdagavond zit de zaal van de parochie stampvol volk. Je weet hoe dat vroeger ging. Als er iets te doen was, dan gingen de mensen daarheen. En die zaterdagavond hebben ze een boekspreker op het programma. Een boekspreker. Je weet wel, met zo'n sprekende pop op zijn schoot. Ik zit zo nog voor me. En je weet, een goede boekspreker, dat zie je niet, maar die prot tussen zijn tanden door. Enfin, die pop, die stelt zich voor, ik heet Joske, zit hij. En Joske, die weet van al, die zit wat hij denkt. Hij zegt het vlak af. Eerst over meneer de Stoer, over de burgemeester, over de kuister, meneer Meekers, over verschillende mensen in de zaal. Allee, ze hebben na een minuut of 5 al ferm gelachen met die straffe stoeten van Joske. En na een kwartier begint hij dan over dom blondjes. Hij en daar schiet er alleen in de laag. En Joske begint zijn moppen. Ik heb er een paar onthouden. Er zitten 2 blondjes, zit Joske, 2 mechtjes in de bus. En die een begint zich te sminken. Ze pakt de spiegeltje uit haar kast. Ze kijkt er een. En ze zegt, hé, kijk, die ken ik. Die ander pakt dat spiegeltje en die zegt, ja, dat zal wel dat je die kent. Dat ben ik. Mensen schieten in de laag en Joske gaat door. Op de autostrade zit hij. Op de autostrade daar houden we 2 zwantjes een kleine wagen tegen die veel te langzaam riet. En achter het stuur zit, ja, een blond juffrouwke. Oh wel, zit een van die zwantjes, kun jij niet wat rapper rijden, juffrouw? 70 is hij, minimum. 70. Langzamer mag niet. Dat is veel te gevaarlijk. Ze gaan er ook van achter tegen rijden. Verwacht jij zo wie een slek? Oh, meneer de politie, zit dat blondje, dat is dit toch 1,40? De hele zaal schiet in de laag. Maar Joske gaat maar door, de een mop nog straffer als de ander. Nou zit er in die zaal op de 3e rij een ferme dammeke met, jawel, blond haar. Die heeft nog genies gelachen. En hoe harder de mensen zich amuseren, hoe zoerder dat ze begint te kijken. En op een keer vroeg Joske dan ook nog aan de zaal, zeg, hoe klinkt bij jullie de bel aan de deur? Bij ons gaat dat van ding dong. Bij jullie ook? En weet jullie hoe de bel gaat bij een dom blondje? Nee, dom ding, dom ding. Dat madameke van de 3e rij kan het niet meer houden. Ze zit recht en ze roept hardop, zeg, schijt eens uit, zie je niet beschaamd? Kunt u niet een beetje over manieren houden? Gij doet wel of wil je allemaal een lomp zien, als we toevallig blond haar hebben. Ik ben daar kotsmoe, ik ben hier weg. Sorry, zit de boekspreker, sorry madameke. Nee, niet weggaan. Zo moet het dat niet oppakken. Het is immers maar voor de show, het is maar voor te lachen, voor de mensen te amuseren. Niet voor iemand uit te lachen. En jij, en ik kijk er eens goed aan, jij moet dat er zeker niet persoonlijk oppakken. Ik heb het zeker niet tegenover. Jonge meneer, zit ze, ik heb het toch niet tegenover. Ik heb het tegen die en dan nu zo'n snoddaap met zijn grote bakkes of oh, is goed.